Kijk, dus zij zien wat beweging bij die deur en dan begint iedereen te schreeuwen. Hans Slaman bekijkt de beelden van woensdagavond. Zijn conclusie? Het is goed afgelopen, maar het had voor hetzelfde geld, je had het op een verschrikkelijke manier kunnen escaleren. Terug naar woensdagavond in Nieuw-Vennep. De politie komt in actie. Beneden in de woning gijzelen twee 17-jarigen, gewapend met vuurwapen en hamer, een vader. Twee kinderen zijn boven. Een van de verdachten wordt in zijn schouder geraakt. Beiden worden gearresteerd. Vader en kinderen komen met de schrik vrij. Veel mensen zien de agenten als helden. Slaman kijkt er toch iets anders naar. Er had van alles mis kunnen gaan. Je had een paniekreactie van de daders kunnen krijgen. De kogel had kunnen afketsen bijvoorbeeld. En die had misschien iemand anders kunnen verwonden. Bijvoorbeeld het slachtoffer. Er hadden mensen op een andere plek in de woning zich kunnen bevinden die op dat gestommel of geluid afgekomen waren. En die hadden zich in die situatie kunnen mengen. Daardoor onbedoeld wellicht ook slachtoffer geworden. Wat is de reden waarom er op dit moment onmiddellijk geschoten had moeten worden? Waarom er onmiddellijk naar binnen gegaan moet worden? Ja. Omdat er iemand met een pistool op het hoofd van de gijzelaar stond. Ja, en? Een nijpende situatie. Is dat een reden omdat iemand een pistool op een andermans hoofd houdt? Is dat een reden om onvoorbereid, direct, zo naar binnen te stappen? Ik denk het niet. Dat zou juist de reden moeten zijn om een stap terug te doen. Maak een risicoanalyse. Schakel een arrestatieteam in. Wacht de komst van het arrestatieteam af. En bevries de situatie. En zorg dat er een veilige situatie ontstaat. Niet alleen een veilige situatie voor de politiemensen, maar ook voor omstanders. Maar ook een veilige situatie creëren voor de mensen in de woning die op dat moment gegijzeld worden. Of de agenten te veel risico en te veel onnodige stress hebben veroorzaakt, zal moeten blijken. De Rijksrecherche doet onderzoek. Ik denk dat er een grote dosis geluk hier een rol gespeeld heeft. De politiemensen zullen daar waarschijnlijk anders over denken. Maar als ik er zo op afstand naar kijk, mede op basis van mijn ervaring, dan zeg ik van we hebben geluk gehad met z'n allen.